10 stembureaus in huis hebben Jood het waren iepenen. Ben je voor of tegen een werindeling in Noord-Friesland? Dat is de vraag. Ik heb gestemd dat wij zelfstandig moeten blijven. Waarom? Omdat ik vind dat wij een goede gemeente zijn. En er genoeg dingen zijn die de gemeente Hallingen voor ons kan doen. En samen gaat dat niet meer. Want dan moet je alles delen met elkaar. Wat hij ook krijgt invult. Ik ben voorstander voor een fusie met de omliggende gemeenten. Waarom? Omdat ik denk dat er zoveel taken op de kleine gemeenten afkomen, met name vanuit het Rijk, dat het onmogelijk is voor de kleine gemeente om dat in de toekomst zelfstandig te kunnen blijven uitvoeren. Joenom 9 uur in de stembussen dicht en kan het grutte tellen beginnen. Als 30% van de huizen smaaidoogt, is het referendum geldig. Wat de uitslag ook is, de ChristenUnie luidt de uitslag hoe dan ik Jonken del. Ik denk dat het niet eerlijk is van de burger te verwachten dat die over de bestuurlijke toekomst van Hallingen een zinnig oordeel kan geven. In de gemeente van Huizes liep wel een meerderheid voor het referendum en er liep het een meerderheid tegen een fusie. Bij bijgelijks de PvdA is dat zo. Wat de provincie en de bestuurders van de boergemeenten met name Deel, het Beeld en Frinstere Deel zeggen, zelfstandig blijven, kan best. Het komt erop neer dat wij denken dat de gemeente Hallingen, zoals die er nu uitziet, onvoldoende belang heeft bij de fusie. Joenom, jij wel hinnen uit de uitslag bekendmaken.